Oh, I'm okay. I'm okay. I'm kind of short on time, but thank you. Oh, do I this way or is this the ground floor? Amsterdam Museum. This way. Thank you so much. Het is het hele dat terrein. Het terrein is niet alleen maar nee. Dus, maar ik had bedacht dat jullie